Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je hoort bij optredens van de Amerikanen Aaron Boyd en W.D. Miller. Een nieuwe band hier in Friesland, Newells, en een reportage bij Nienke Laverman en Sietse Pruksma. Lekker begin van deze nieuwe aflevering van Noorderwien. Leuk dat je erbij bent. Newells, ja, een beetje een nieuwe band hier uit Friesland. En toch, de meeste muzikanten kennen we wel. En ja, ze kwamen bij elkaar. De beide zangers via internet en een optreden. En nou ja, het verhaal krijgen we aan in ieder geval van Eltje van de Gref. Die kennen we van Briekenbeck. En die horen is Alex Nieuwland. Komt uit Haaswij, zit in een heel soort bands. Prachtig verhaal en leuk dat ze er binnen. Nogmaals, Newells, je hoort live in Noorderwien. We gaan even naar 2 Amerikanen. Ek on tour. Vaak te vinden in Friesland, Grangeland. Ja, het is pure rootsmuziek. Ze komen uit Kentucky. Ze spelen in Proton beiden, maar ik solo had een carrière. En ik ben heel blij dat ze er binnen, want ik ben stiekem toch wel een beetje fan van deze man. Aaron Boyd en W.D. Miller, live in Noorderwien. Gonna be a long road to Virginia. Honey, I can't help but think
nights on the riverbank. But I just need some time to sit and clear my mind, have you by my side underneath that big old sky. But Virginia, my darling, well, I hope you hear me calling. Well, I'll be home to you someday. Yeah, Virginia, my love, hope the heavens open up, yeah, and shine a light on you while I'm away. Been out on the run, Lord, from anything and everyone, like a bullet from a loaded gun. Buddy, I've been on the run, and there ain't no place that I'd rather be than sitting under an old oak tree, dogwood blowing in the breeze. But Virginia, my darling, I hope you hear me calling. I'll be home to you someday. Yeah, Virginia, my love, hope the heavens open up and shine a light on you while I'm away. Oh, Virginia, my darling, well, I hope you hear me calling. Well, I'll be home to you someday. Yeah, Virginia, my love, hope the heavens open up, yeah, and shine the light on you while I'm away. Yeah, they'll shine a light on you while I'm away. Lord, they'll shine a light on you while I'm away. Yeah, they'll shine a light on you while I'm away. Ja, die stem, hè? Fantastisch. Goed. Ja, dat ken ik net man. Maar jij komt nog net uit Amerika, gewoon uit de Friese woon bij. Dus Aaron Boyd en W.D. Miller. Straks praat ik nog even een piepvol met deze fantastische roots muzikanten. We beginnen eerst even de blik, wat is het, richting Weidum douane. Dan komen we uit bij Nienke Laverman en Sietse Pruksma. Al jaren met je beiden natuurlijk verantwoordelijk voor fantastische muzikale projecten. En het nieuwe project is uit, om het zo maar zo te drukken. Een cd, er is een tournee langs theaters in onder andere Nederland en ook België, zit ik er maar even bij. Er zijn podcasts, er zijn interviews, want het gaat bij Nienke Laverman net alleen om de muziek, maar ook het verhaal hoe de vrouw en haar zorgen daarover. Ook, dat is de titel van het nieuwe multimedia project, zo neem ik het maar even van Nienke en Sietse Pruksma. Ik zocht ze beide op. We hier het verhaal daarover, ja, de muziek, het project en hoe het al begon op Oeral. Het festival dat ze duidelijk de première hier. En natuurlijk ook het vakgehende project, Plant. Het verhaal dus van Nienke en Sietse. Once upon a time, there was a dot.
stop me from flying. Nou, dit viel ook wel als een vervolg op Plant. Dus zo is ik in als een deel 2. We hebben, ik wil zeggen, aan het begin van dit proces van het maatje van ook van... we beginnen eigenlijk met we met Plant eindigen binnen. En waar ben we dan eindigen? Nou, we zijn maar de voorstelling Plant eindigen met een improvisatie. Dat was voor mij voor het eerst dat ik op het podium aan het improviseren weer. Want dat vond ik altijd verschrikkelijk. En ik nooit dacht dat ik dat nog eens dwaan zou. Maar dat hier in die voorstelling echt een functie. Die voorstelling bestaat uit allerlei songs, allerlei noemens, maar ik vaste structuur. En we zitten niet echt vast aan clicktracks op de eerden. Want het doen al sync maar video. Dus we zitten helemaal in zo'n structuur vast. En aan het eind wie eigenlijk het hele decor ik afbrutsen, alle video wie fut en wie niks oer, alleen nog een piano en de stem. En eigenlijk stier dat improviseren ik voor die voorstelling ik ook hier van dat we eigenlijk weer ziekje matten. We komen erachter dat een heel soort sporen daarin in hoe we uw samenleving inrichten hebben en dat een heel soort andere manieren van denken net meer werkje. Dus dan mag je jezelf weer opnieuw uitvinden en daar mag je elkaar bij de hand nemen en dat is ziekje en dat is een net witten in. En dat voel ik zo'n mooie parallel, dat ik dacht van ja, maar dan maak ik het wel omgaan nou. En eigenlijk was dat eigenlijk het leukste stuk van de voorstelling. Nienke is echt een ongelooflijk control freak. Zeg maar, dus die... Doe net. Nou, als ik op die clicktrack zit, ja, dan viel ik me gelijk een machine. Dat moest hem wel, ja, dat kon net hoor. Er zit wel vrijheid in, maar toen we dat ingingen, daar zeg ik naar uit. Dat je het net witte. Ik hou van het net witten. Dat ziekje. En toen ik dat zie Nienke zo van, goh, misschien moet ik het improviseren. Toen dan eerst denk ik, ken ik dat bol en bol ik dat bol. En uiteindelijk is het bol het begin geweest van het nieuwe proces. En dat is wel echt te gek. Het is super mooi om op een gegeven moment via de muziek verbinding te maken met elkaar. Dat is een hele belangrijke. Dus dat je net alleen nog op het podium staat in het Rijkspubliek, maar dat je dus in je wordt in zo'n zeel of op oeral in het bos. Dat binnen ervaringen die binnen dat alles in je wordt. Dus op oeral waar dan de zinnen, de wind, de vogels, alles doet op een gegeven ogenblik maar. Dat zei ik makkelijk in, maar dat meestal dat ik te geraken binnen, maar ik iets vielen wat ze heel lang net vield hadden. Dus het is een herinnering die ze in één keer van, jeetje, dat heb ik gewoon in me. En dat weer voor u ik een eye-opener, maar ik kwam heel dichtbij. Ik bij uzelf, want dat zei ik in het leven staan. Interessant oorlog nog een verloren. Onder de hele vaststelling. Ja, ook qua muziek. Nou ja, het is de 80% er weer op oorlog. Maar de setting is zo oors als de setting in het theater. En we moesten ik wel even schakelen. We dachten, heel op oorlog gebeurde gewoon precies wat je dan wilde eigenlijk, zonder dat je er moeite voor hoeft te doen. Namelijk die blik van de meesten gaat tijdens die voorstelling langzaam naar boeten. Omdat alles mooi wordt, alles wordt dus muziek. Dus alles het onderdeel van die magie, van die... en dat is precies wat je wil. Dat je zelf op een gegeven moment als artiest verdwijnen. Want wij doen op dat moment net meer taal, maar het gaat om... En dat gebeurde er als vanzelf, omdat het er al hier wie. Maar we steden dus, toen vertelde, we steden dus in een eikenbosje. Oh ja, dat is goed om te weten. Dus we steden in een cirkel van eiken. We steden alleen nog een piano en een kalimba. En er steden 4 taartpunten als de bühne. Maar 4 in een cirkel. In een cirkel zitten. En op de wienrichting is die een gongs. Dat wie het. Ja, heel simpel. Ja. En we hier qua dynamiek, want we zijn er al vaker geweest natuurlijk. Ik in de winter en hier ervoor. Ik van, hey, wat ademt je? Wat ken je? En ik wel eens muziek, ik mooi. En dan zit ik mijn laptop aan en dat. Maar dat gaat je net door. Dus we hebben dat eigenlijk minimaliseerd. Dus ik speel wel loerd, maar de vogels die er weer, die loerder dan mij. Ik als ik Fantissimo speelde, dus wat ik loerd speelde. En dat wie wel, dat werkt dus heel goed. Dat wie ik de keerzijde van, als je dynamiek maakt je willen boeten en je maakt je deze keuze.
dan kun je dynamiek binnen de vaststelling verliezen. Maar nou in theater kun je dus super zacht en super loerd. Want je kan het helemaal sturen. Dus hij is vol dynamisch erin. Er binnen naar je sticker in komen. Er verlengsticker in komen. Er is een decor komen. Dat ook even over veroordeeld werd terug je. Ik ben improviseren. En dat is echt een. Ja, dat maakt het nou. En videokunst. Videokunst in en het jacht. Dat is gewoon een. En die videokunst is eigenlijk maar één keer dat die concreet is eigenlijk. De rest de kerstbosje wat het is. Maar het is eigenlijk een soort abstractie. Dus je komt eigenlijk in een reis waar het is van, dit is een wildcamera waar Grey show bijvoorbeeld. We zitten dan in de nacht bijvoorbeeld. Want dat is een van de meest concrete dingen die is chosen. Het rest is alles is bijna abstract. We terug op een oor level communiceert. Ik in de hersenen, snapt? Dat is het mooie. Dus op een gegeven moment het publiek wordt helemaal mooi om in dat verhaal en dit helemaal in die videokunst mooi en in onze dynamische dingen. En we hebben een soort weer improvisaties ding. Dus de lengte is bij altijd oors. De video ken ik altijd oors instarten worden. Zit altijd. Dat is heel fijn voor u. Zo van, dan kunnen we improviseren. En dat is te gek eigenlijk. Dat de hele team is heel leuk. Ja. Dus dat viel het publiek ik. En wij de volgende ik mooi nog meer. Dan stoot de beest leef. En dat is het vertrouwen keer. En dit is het vrij best. Vrij om lief te hebben. Elk moment op daar. Vind je het net dat het er al is leef. Dat het er al is leef. Vind je het net dat het er al is. Dat alles er al is. Dat alles er al is leef. Dat het er al is.
Ja, tof bandje, hè? En dan had je ongetwijfeld nog net deze vaak voor je hebt, want we bestaan nog net heel lang. De Newells. Kom je uit Friesland wij. Misschien als je Noordwien op de radio had, dan jest wel eens wat werk van Newland Slide. Dat gaat dan over Alex. En je hebt natuurlijk ook wel een product van Elze. Die zit ook al in groep. Ooit Brieke Back, maar dat weer het vierde verliezen. Nootje wordt met Alex op een paard. Leuk om er binnen. En er is een album uit. Daar geven we even reclame voor mij. En dat weer de onleiding komen ze in ieder geval uit te nodigen. Leuk dat er binnen. Welkom. Dank je, erg leuk om je te wijzen. Stel even de band voor. Nou, die man hier achter de trommels, die kist wel vrij goed. Het is Gilbert Terpstra. Goed. En rechts van mij Jan Volmer. Oké, ja. Toetsen Jeroen Deen. Mijn Motorhead shirt, hè? Zeker. Ja, hij is de held van de DB. Ja, zeker. Ja. En Jeroen Seinstra. Ja. Ja. En Alex. En Alex. Ja. Ja, Rijtsma, sorry. Oh, Rijtsma. Ja, maar het mag geen wennen, hè? Nou, nee, maar Grapje. ik hoor man. Nee. Nee, we horen spontaan. Goed, hoe hij hem ook kon voelen? Ja, eigenlijk bij een concert van Gilbert, weer in een van de bands waar Gilbert in speelde, hebben we elkaar voor het eerst zijn we elkaar tegengekomen, hebben we elkaar opgezocht op sociale media. Je ziet wat ze in de bar rond te hingen. Ja, precies. En hadden we allebei zoiets van, hey, wel interessant wat zij doet, wat ik doe. Ja. En zo zijn we wat aan de praat geraakt. En ja, van het een komt het ander. Nou ja, muziekmeidje met elkaar is toch wel weer een hele stap, hè? Nou ja, we willen dus wat versjes uitwisselen via de mail en zo. En toen zei Alex op een gegeven moment, was toen een koorke bij mijn noemer injongen. Nou, dat doe ik wel. Ja. En zo komt het dan elke keer een stapje verder. Ja, correct. Ja. Maar hoor, je meent van elkaar muziek wel op te hechten. Maar ja, dan kun je bij elkaar zitten. Want hoe hij de eerste noemers kreun, wie dat dan met de hele band of eerst met z'n beiden? Nou, we gaan dus net bij elkaar zitten. Oh, dat is al je digitaaltje, hoor. Ja, dat is gewoon, krijgt een bestand, maar... Friesland is extra groot, hè? Ja, zo van, nou, ik wist er hier een melodielijn bij, dus dan ging ik thuis zitten achter de computer en dan stuur ik weer wat waarom. Ik zei, wat wist je van? Nou, en zo hebben we het eigenlijk het hele album maken. Gewoon, we hadden koor alleen nog maar de puntjes op de i. Ja. Toen zetten we moesten, toen hadden we elkaar sjoen. Bijzonder verhaal toch, hè, hoor? Ja, zo grappig. Ja. Hast u mee horen een soort studio thuis dan? Ja. Of is dan op een keukentafel? Nou ja, op elke... Iedereen even stil. Op elke Apple zit GarageBand. Ja. Dus ik ben nog steeds van de GarageBand. En wel een mooie microfoon en een liedshokje. Dus, prima resultaat. Dan kist alles eigenlijk thuis doen. Ja. Is deze werkwijze vrij normaal voor jou, Alex, of net? Ja, of zit ik in een orenband? Ja, nou, een live band met Newland Slide natuurlijk is echt een band. Ja. Maar met mezelf als Newland heb nou ja, dat brengt zich wel. Solo-albums. 10, 11 albums inmiddels. En die zijn allemaal zo gemaakt. Dus ik ben eigenlijk, zeg maar, dan hoef ik met niemand te overleggen. En als niemand die zegt van, nou, zou ik niet nog eens overdoen? Ja. Hè? Nog een keer. Ik krijg een visa. Ja, nee, maar ze heeft heel vaak een goed punt. En dan, ja, daar wordt het alleen maar mooier van. Ik ben heel trots op het album. Het is echt heel mooi geworden. Ik vind het mooi. Ik had de Pick Draait al een aantal nummers ervan op de radio. Vind het echt wel radiovriendelijke muziek. En ja, nou zei het zelf wel leuk. Dat is voor de meest productieve muzikanten op dit stuit in Friesland. Hè? Ja, maar goed, als je niet zoveel repeteert in de oefenruimte en niet zoveel op pad bent, want optreden tegenwoordig is best lastig. Ja. Coverbands en tributes, hè? Ja, dat is het. En daar is niks mis mee. Maar dat dringt wel andere bands een beetje op de achtergrond. Ja. Maar goed, ik heb dus heel veel tijd en ik heb het thuis. Dus ik kan eraan werken, het weer neerleggen en morgen weer verder. En dat, ja, zo kun je ook wel productief zijn. En ik heb allerlei liedjes in mijn hoofd, dus dat blijft doorgaan. Ja. Ja. Toch, muziek, het is een creatief proces, om het allemaal zo te drukken. Soms in de oefenruimte of in de studio, dan kan het even botsen en dan ga je een discussie en dan kan het even wat skuren. Hoe is dat digitaal? Ja, dat ken ik digitaal wel. Ja, dat bedoel ik. Ja. Maar hoe brengt die nuance dan hoor? Ja, moeilijk. Heel pro de smiley zeker, hè? Ja, dat ken ik wat van die leren, of net dan. Nee, ik ga wel eens dan ben ik vrij kritisch en dan zeg ik van, nou ja, daar en daar. Dan jij ik toch iets wat net helemaal klopt. Nou, hoezo klopt dat niet? Dus, dat soort dingen. Ja, nou ja, daar broek ik dan een pro de smiley voor. Ik denk altijd, komt er een boord roer. Maar, nee, maar ben ik wel streng, denk ik. Oké. Ja. Dat mij toch. Ja, toch ik wel een beetje. Ja. Hey, even los hiervan, waar zit je op dit stuit? Want hij is er oer al mee bezig, maar doe meest leuk. Ja. Nou, ik ga natuurlijk mijn band, Something Else. Ja. En daar ben ik constant met mijn eigen noemers bezig. En dan heb ik een heel protocol clear. En ik heb nog een project met The Meadow. Dat is dan mijn vriend van mij in de polder. Dus het is genoeg te doen. Ja, je mag maar bijna een aardige cv, hè? Dat is, nou ja, het is gewoon elke keer als mij een oor gearwork is, dan krijg je weer... Dit is een beetje wat zij ik redelijk pop. Ja. En Something Else is weer... dat is meer van Back to the Roots-achtige muziek. Ja. Nou, zo gaat het elke keer. En dat is het leuke van verschillende dingen. En dan geeft muziek toch om? Ja, dan geeft het lol maken. Ja, nou, precies. Ja. Ja. Maar het toch even weten, want je hoort in de studio. Ik bedoel, alles gang digitaal.
Dan en eerst maar je spelen en misschien doen nog wel door op trainers. Hij hem nog bot oefenen of net? Want dan en eerst maak je een bol in een analoge studio of een oefenhok staan. Ja, nou, we gaan net hier wat oefenen, maar... Hoe kwam het vlot uit? Ja. Nee, dit zijn mensen die gewoon thuis even echt goed luisteren. En goede muzikanten, hè? Ja, en het zijn super ingewikkelde nummers. Dus het is wel nu daar. Nee, het valt heel erg mee. Dus. Nou ja, maar het kwartje moet wel invallen. Nee, en het Een ritme. we doen het heel makkelijk, heel vlot. Ja, Lekker man. makkelijk. Ja. Ja. Oké. Wat wil je verder met de Newells? Ja, optreden neem ik hoor. Ben wel ons crew met nijenoemers? Nou, we zijn, ja, dat is leuk dat je het zegt. We zijn gewoon doorgegaan. Eigenlijk, we waren met het album klaar en zeiden, ja, ik heb alweer een liedje. Dus huppatee, er komt binnenkort alweer een nieuwe single uit. Dus we gaan gewoon lekker door. Ja. Maar we zijn een project, hè, want je vroeg net van in de oefenruimte nummers ontstaan. Ja, dit is op zich wat anders. En daardoor misschien ook makkelijker om het hier neer te zetten. Omdat we dat hele stuk natuurlijk overslaan. Wij doen dat allemaal al thuis en de nummers zijn al redelijk klaar. En ja, dan hebben we gewoon inderdaad, ja, ik vind het gewoon een geweldige band. Muzikant, ja. Hè, dus dan gaat het gewoon heel makkelijk. En ja, ik hoop wel dat er nog een vervolg komt. Maar we hebben nog geen plannen om een band te worden die elke week oefent of zo. Hè? Want we hebben het allemaal druk genoeg met andere dingen. Hè? Want niet alleen wij tweeën, maar de rest ook. Hè? Ja, we kennen ze. Dus maar we willen nog wel wat leuke dingen doen. Dus er komt vast nog wel wat. Zit dit op de streaming sinds tussen? Op alle streaming sites staat het. Dus ja. En je hoort live in de studio. De Newells, New en dan E-L-L-S, zeg er maar even bij. Wat op de streaming channels maar even een heel goed ziekje. Als die een fantastische nummer op, kun je gewoon draaien, lekker in de auto of thuis. Of gewoon de radio zetten. Of nou even gewoon Noorderwien zien. Want dit is er nog een keer live in Noorderwien. De Newells. Just turn, you're the sugar, I'm the flame. We light it up and let it blaze.
Mooi verhaal, hoe muzikanten elkaar vinden kennen. Maar in dit geval Elze en Alex. En dan een stel geweldige muzikanten erbij. En dan krijg je gewoon een toffe band. The New Worlds. Nogmaals, dit wel op een streamingdienst met haar nieuwste album. En ik verwacht je er zeker meer van. Leuk om hier een podium te bieden. Leuk vind ik ook al jarenlang fantastische roots muziek. Ze komen uit Amerika bij. Al die Amerikanen uit het zuiden, leven eerlijk wijs, die maakt je fantastische muziek. Gitaar, mooie stem erbij. En dan krijg je een duo. Ja, ik ga ze al even live zien in Grange, een tijd verlien. Ze spelen ook nog in Friesland een aantal keren. Ja, zij Amerikanen, roots, country, alles jaren willen. Dat had deze bij de heren Aaron Boyd en W.D. Miller. Guys, welcome. Ik kom even tussen je mensen in. You don't talk Frisian, I think? No. Dutch? I'm working on it. You're working on it. Good to have you on the show, man. Yeah, thank you. We're How you doing? Glad to be here. I'm doing pretty good. We're excited to be back in Holland and Belgium. And we're excited to see some old friends that we've met over the years. And just glad to be here. You always play together, or do you have also solo concerts? Often we play together, but also we do solo and we do full band and all sorts of things. We get it where we can. Yeah. Full-time musician. Yes, sir. Play, tour. Yes, sir. Yeah. Yep. Was that your dream when you were younger? Oh yeah. Yeah. I knew him immediately. Yeah? Yes, sir. Yeah. As soon as I picked up a guitar and saw Slash on TV, that was it. And how did it start? With rock music or? Absolutely rock music. Yeah. Punk rock and rock and roll. Yeah. Well, now what you're now playing is something different, isn't it? Little bit, but I mean the How come? well, it's not. It's different. Yeah. Sorry? You can't make any money at heavy metal anymore. No, those were the days, 70s, 80s. Yeah, I agree. Yeah. The intent is similar. You know, the heart is the same, and it's easy. You know, you could do it by yourself, whereas you need an ensemble for punk rock and metal. You know, but How do you guys meet as musicians? Yeah, so we met at a festival about 5 or 6 years ago. WD's from Miami. I'm from Kentucky. He had moved up to Miami, or up to Kentucky, my bad. And he came to this festival we were both playing at, and we met. And he left, and I was like, that was a really good guy. I kind of like that fella. I was like, I'm never going to see him again, though. And about an hour later, he comes rolling back in. He's like, man, I forgot my guitar here. And I was like, hey, well, let me get your number. And so we traded CDs, got each other's numbers, and we were on tour together probably 2 months later, I think. So, yeah, that was kind of the story, the big story of how we met. You're from America. Do you play a lot in America? And do you do all the states and tours and things like that? Yeah, we do a lot of tours together in the States, a little bit everywhere. We'll make little routes all over the place, kind of. But I think him and I both have been to just about every state, minus Alaska. And, Is it easy to get concert dates? Is there a huge scene and venues to play? it depends on your expectations. No, it's there's times, times it's easy and times it's hard. It's a very saturated market in the States. There's a lot of acts vying for space. But it's great touring over there. It's anytime you get to play music, it's hard to complain. Beats working in a cubicle. Okay. Do you play each other's songs because you help each other, play with each other? Yeah. But you always do it also separately during a concert, or if you play together, you also play both sides songs. If we're together, we're playing together. Always. Yeah. Pretty much always. Regardless of if someone books him and I happen to be there, I'm hopping on stage with him. Someone books me and he happens to be there, he's hopping on stage. Yeah. What are the plans? Singles, albums? Yeah, so I've got a new album just come out, and on physical, so vinyl and CD. Okay. Old school. Yes, sir. Yeah. Long live physical media. And what's the title? Child of the Kindly South. Okay. Yeah, and I'll be dropping singles throughout the next 10 months off it, and so by the end of that, all the whole album will be online. Okay. And you? I've got a brand new album that just came back from mastering, so it's a long process. I wanted to get it ready before I came over here, but it didn't quite pan out. So I have a new one that I'll probably start releasing next year, and then fully release in the fall of next year. Already have a title?
Until the End, which is a song that WD and I co-wrote together. Very good to have you guys in the show. Fantastisch. Amerika dus, roots muziek. Nijwerk komt de laatste keer wel op de streaming. Sinds ik hem er even bij. Ze binnen vaak op tournee. Ik wil in Friesland, maar de rest van Nederland en natuurlijk ik nog België. En ik ben blij dat ze er binnen. Ik nog een buurs hier spelen. Aaron Boyd en W.D. Miller. Live in Noorderwien. Take me down to Greyhound Station. I'm gonna pack up all my stuff. Gonna leave my things behind me. Lord knows I've had enough. I'm not looking back behind me. I don't care what's coming next. The last chapter was the hardest. Hope the writer knows what's best. Heading way out west, forgetting my memory. Beyond that's fading like the setting sun. He gave it all away, is what I heard him say. And I don't think that I need anyone. What I thought I'd need, but I always wanted more. I didn't pay enough attention until I led her to the door. I'm not looking for redemption for all the things I've done. I got the devil on my shoulder, but I'm still my mama's son. Heading way out west, getting my memory. Neon lights fading like the setting sun. He gave it all away, is what I heard him say. And I don't think that I need anyone. Heading way out west, forgetting my memory. Neon lights fading like the setting sun. He gave it all away, is what I heard him say. And I don't think that I need anyone. About a mile down the highway, it's where I found my home. It don't hurt to be forgotten, it don't hurt to be alone. Take me down to Greyhound Station. I'm gonna pack up all my stuff.
all the way from Kentucky. En dat eindigt dan mooi hier in de studio. Ben ik hartstikke blij mooi. Aaron Boyd en W.D. Miller. Ze gaan nog een nummer. Maar het zit er haast op. Dit is al leuk van Noorderwind. Leuk dat je erbij wist. Ja, 3 keer op televisie is ik altijd. Wens je anders, wens je nacht en snijden moors. Terwijl natuurlijk alle werkdagen op de radio. En we zijn direct 24/7 op internet. Blijf het volgen in Noorderwind. Nog 1 keer mij, Aaron Boyd en W.D. Miller. Thousand miles from my home, head like rock, heart like stone. Miss my babies, Lord, I miss my wife. Playing these bars ain't much but life. Mama called just the other day. She said that Grandpa passed away. Well, I sat in silence and I hung my head. I prayed to the skies for tears that I shed. Honey, one more day. Packing my bags, I'm on my way. By tomorrow night, I'll be on the Mount Parkway. 20 miles from my home, the place that I'll stay. Wife and family said they're missing me. Won't be long, Lord, till she's gone. She said it's hard being apart, but that she's loved me from the start. Honey, one more day. Packing my bags, Lord, I'm on my way. Tomorrow night, I'll be on the Mountain Parkway. Yeah, 20 miles from my home, the place that I'll stay. Oh, if you wait, honey, one more day, I'm packing my bags, Lord, I'm on my way. Tomorrow night, I'll be on the Mountain Parkway. Yeah, 20 miles from my home, the place that I'll stay.
Yeah, 20 miles from my home, the place I